Faide. Mijn naam is Ilva en dit is Pangtori. Het is tijd voor een dicté. Jullie hebben al een tijdje de pagina in de gaten gehouden. En dat betekent dat jullie al aardig wat woordjes kennen. Toch? Oké dan. Pak een schrift, pak een notitieboek, een pen en laten we eens beginnen. Contest a konisa abi. Ik zeg de zinnen in het Nederlands. En jullie gaan de zinnen in het Surinaams opschrijven. In de volgende video die hierop volgt, geef ik de antwoorden. En dan kan je controleren of je het goed hebt gedaan. Zullen we beginnen? Zin 1. Ik heb 32 tanden. Zin 2. Heb je geen andere mes? Zin 3. Waar kom jij vandaan? En zin 4. Mijn moeder zet mascara voor haar wimper. Het is niet erg als je niet alle woorden weet of de zinstructuur nog niet helemaal goed hebt. Het gaat erom dat je je hersenen eens goed laat kraken en gewoon een poging waagt om te kijken of je het al kan. Onthoud, de volgende video geef ik de antwoorden. Succes! Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen en bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboom.